Welkom op boerderij De Boterpot. Ik ben Johan Lonen. Ik ben Willem Lonen. En we zijn hier in Merselo, Noord-Limburg. In 1978 zijn onze ouders hier gestart via de ruilverkaveling met 80 koeien en 30 hectare grond. Op deze locatie melken we 500 koeien. En dan hebben we op 2 andere locaties nog jongvee staan. Er zijn er 300 stuks. Op ons bedrijf hebben wij 11 de Laval melkrobots. De laatste tientallen jaren ongeveer hebben we ons ook flink ingezet op de innovatieve kant. En meteen ook de verduurzaming. Dat heeft dan ook weer geleid tot we in 2018 een monomestvergister hebben gebouwd. Waarmee we groen gas produceren voor ons dorpje Merselo. We hebben onze daken vol zonnepanelen gelegd. Waarmee we grotendeels zelfvoorzienend zijn. Daarlangs hebben we ook nog een accu waarmee we de overige stroom kunnen opslaan. Waarmee we in de nachtelijke uren deze weer kunnen gebruiken. En we hebben ook flink geïnvesteerd in onze melkkoeling. Zo hebben we 40.000 liter aan water in een melktank zitten. Die we overdag terugkoelen naar een halve graden. En hier kunnen we tijdens onze nachtmelking onze melk direct koud opslaan in onze tanks. Deze tank met 40.000 liter water wordt dus ook gebruikt als een soort van accu. En we hebben eigenlijk misschien te laat, maar als laatste dus aan onszelf gedacht met die arbeid. Hebben we sinds 2024 geïnvesteerd in de melkrobots. Waarmee we dus een hele arbeidsbesparing hebben op ons bedrijf. Ja, wij zijn van 2 keer daags melken in de carousel. Daar houden we dan 5 uur werk op met 2,5 man. En nu doen we 3 keer daags melken en nu kan 1 man nu af. Daar besparen we dan omgerekend zeg maar 10 uur per dag mee. We hebben voor batchmelken gekozen omdat we heel erg nagedacht hebben over de ideale looplijnen van de koeien en voor onszelf. Dus op deze manier hebben we alle robots bij elkaar geplaatst en moeten alle koeien door dezelfde terugloopgang. Hierdoor kunnen we de koeien een hele efficiënte looplijn laten maken en kunnen we zelf dus ook gemakkelijk werken. Zo lopen alle koeien onder één en dezelfde body condition score camera door. Ze gaan allemaal door hetzelfde selectiepoortje waar de tochtige koeien uitgeselecteerd worden. En voor het klauwbekappen hebben we ook één en dezelfde ruimte. En op die manier kunnen we heel efficiënt alle ruimtes indelen. Sinds we met de melkrobots zijn gaan melken, merken we dat de koeien ook veel rustiger zijn geworden. Doordat de robots altijd, iedere dag, hetzelfde werken, op dezelfde manier de koeien voorbehandelen en aansluiten, zijn ze veel ontspannender in de robots. Toen we nog in onze oude carousel melkten, toen hadden we verschillende medewerkers en iedereen werkte op hun eigen manier. Door dit systeem merken we dus dat de koeien veel ontspannender zijn. Een ander groot voordeel binnen batchmelken is ook, in het verleden noemen ze het wel eens, wij zijn spantje erbij boeren. Op deze manier met batchmelken kun je dus ook nog een spantje erbij bouwen. En die koeien die breng je gewoon ook in een losse groep naar de robots toe. Dus je bent helemaal onafhankelijk van je stalkeuzes die je in het verleden hebt gemaakt. We melken een groot aantal dieren. Dan is het belangrijk dat je vruchtbaarheid goed onder controle is. Voorheen werkte met stappentellers, maar daar hadden we af en toe toch wel een keer een stille tocht die er doorheen schoot. Met deze Repro-module heb je de vruchtbaarheid, nou ik durf wel te stellen, voor 100% onder controle. Mocht er in één melkrobot een taaie koe staan, dan is er maar één robot wat langer bezet. Voorheen in de carousel bepaalde die ene koe de melktijd voor die hele ronde. En dat is een groot voordeel met deze opstelling. Doordat de robots met het hele systeem eromheen de juiste informatie verzamelt over de koeien, worden de koeien eruit gepikt die extra aandacht nodig hebben. En op deze manier kunnen wij ervoor zorg dragen dat alle dieren zich in topconditie bevinden. De doelstelling was dat 1 persoon in 1 batch kon melken. Dat was onze grootste verwachting. En nu zijn we 7 maanden onderweg. En kunnen we ook zeggen dat de verwachting helemaal is uitgekomen. Dus we kunnen zeggen dat we naar volle tevredenheid aan de slag zijn. Ja, de rust is helemaal teruggekeerd op het bedrijf. Eerst was het altijd, dan zaten we aan die melkingen vast. En nu gaat het de hele dag door, dus we hebben veel meer vrijheid gekregen. Zo zijn we van plan, of dat doen we zelfs al, om de maatschappij, onze omgeving meer te betrekken bij de boerderij. Ze zeggen wel eens, je kunt je omgeving zien als bedreiging, maar wij proberen deze juist te omarmen. Zo zijn we bezig om een experience center te ontwikkelen, om mensen juist te laten zien wat we hier op onze boerderij allemaal doen. Want wij zijn er juist trots op wat hier allemaal gebeurt.